Dan, ja. So je balio di tapu. Tide na. Fareka. Di de woko. En balalas mawang. Mooi city odi tapu na di de woko ya so. Tide na. Adire. Lelbi ika me kama kondire kere dang. Wow. Oh, dat po direct. Ja, dus die dena die de woko 13 mei 2020. Nou, denya programma kinta kanga bagili. Ja. En natuurlijk hebben we een aantal zaken. Ik mag stoppen. Een aantal zaken die we behandeld in de bakka. Ude te beluisteren tapu 99.7. Ude ook to live tapu FB. Nou, FB pagina voor associé. En daarnaast ude ook to tapu TV, maar dan in een herhaling. En dat is 20.4. Ik hoop dat je alles aan je go angayu. Ude ai ni alle dingen regenachtig weer. Weet je. En dat voor veel pikjes zo. Maar ja, belangrijk. Ude ne. Zawasan no debo. Huh? Oh, even te gaan toe. Mijn gast de even te gaan toe. Maar goed. Ja, ik hoop dat je Alassane go verder bung angayu en dat we de aanso baka voor presenteren je kind dat je aan bagi de kefai gwenti. Natuurlijk ik ga een reactie. Tabo 8788547 voor aan zande. En natuurlijk ik ga bel in en ook tot tabo 485871. Dat na nummer dan ik ga u zeggen ik kan gizani. Zo abitide. Tide me een gast, een kandidaat. Ik heb een BPQ. Dan wordt ik maar even snel. Daarna zal ik even ingaan tapu atoli voeding. Ja, mensen voor mutaki Haitianen. Eigenlijk meer denk ik zo mutaki. Maar belangrijk, NDP'er. Die eigenlijk amang espija in wa obia jana van kem taken zo. Maar ko kan je makkelijk dat allemaal verstaan. Dat je taki even aba apis doli voor PD Haitianen in kaya ni. Olo kwe even. Daarnaast sowieso belanga wa ma voor Bob. Want dat zijn ik gotaka voorzitter. Taki. Aba apistoli dus daar bij waman. Wat ik ook toe want u begrijpt dat ik krumo suto gemardo krumo suto maar dit apu woko baka luku apistoli de want eigenlijk bijna me want dat wanneer zat hij thuis dat zover mi sabi zo mensen niet vinden plaats Pekrumo suto be de erbij. Maar de bambeta kan man jausu vanwege onderzoek die ewaga SBSB. Oejaman op verschillende momenten. En niet gewoon als burger van Suriname, want je mag je overal begeven, dat is een probleem. Maar amande na officiële zaken. Officiële zaken die bevinden plaats. Pe amande in persoon als directeur voor SBSB. Terwijl de bambeta die man ja maar verplicht verlof. En nu we begrijpen is de via NII dat die one accountant doet onderzoek, luku de boeken en de accountant stelt vast dat die bijna dat die makkelijk dat die noemenswaardigheden, noemenswaardig sani en nog in de plaats natuurlijk bepaalde sandi moest zitten, de man zitten de zande. Maar noemenswaardig zijn no vinden plaats al zodanig. Begrijp je? Maar af hoeveel die was aan niet?
Of tenminste, een pissie van Sandy Meluko. Resitagi, natuurlijk naar opdrachtgever voor een accountant, naar minister voor Financiën. En ook toe Anja Hizania, hoe zou dat je niet voor Financiën, lolo en niet desania ook toe. Mi belangrijk, mi no man tak je rapport no correct. Mi no man tak je accountant no doen woko boom. Maar ik wil wel, because dat ik PG bij kutu tak de barai en sango donen. Ik weet niet of PG na gewoon blauw de maar woko a resultaat of a onderzoek van accountant ja. Of de mas heavy o laten de eigen maar los erop. Maar hoe zat ik als ik ja PG zo'n beetje, maar we moeten dat nog zien. En natuurlijk die man sociale zaken, de maar bij een persconferentie. Pe Misikaba en team, de man meer uitleg. Maar Fadema over uit, Fadema Eshing, Atoli voor Fade Kain. Uitvoering voor naar ondersteuningspakket met de burgers. Dus dat zo'n beetje zou abi, maar natuurlijk altijd je kan je insteek. Ik heb ook dat ik kan tapu 8788547 of tapa 485871 en natuurlijk ook toe via Facebook. Dus ik ook graag gast die mi abi Valdano voor Beb Aina Studio. Ik ga naar Mike dat toch? Nou, dat line 2. Ai, dat wordt ook maar snel voor je guarding onderwerpen die we gaan behandelen aan de sama. Laat me even kijken of alles aan die boem ja zo. Ja, alles aan boem. Oké. Valdano Vigo, ik ga mee naar studio. Yes, ook toen ik bar odi, na ding arkiman nga de lukuma. En natuurlijk met Gitangi voor occasie, samen kiezen eigenlijk voor Konajuna Studio. Ook toen voor Kodumi Tsjechië. En ik ga boenen aan mij. Het is wel druk deze dagen, maar hij lukt. Juna kandidaat die broederschap, eenheid in de politiek. Dat je Beb, Aini, Wanika. Ola jij niet Beb kaba? Zo, ik denk Beb een mooie tijdje ba. Sinds 2011 me schrijven in een organisatie Beb. En sinds dat ik mijn leven mee bijdragen, is mijn bedrijf jongerenvoorzitter voor Beb Wanika. En niet lang terug, ik ben voorzitter voor Beb Jongeren zelf algemeen. Dus jongerenbeleid voor de organisatie BEP. Ik ben als staf, de leden voor het bestuur, van jongerenbestuur. Ik bepaal het jongerenbeleid. Dus ik ben een mooie tijdje bij, want 9 jaar zo kennis. Oké, idee ik kandidaat na komende verkiezing over pakweg minder dan 2 weken. Van je voorbereiding naar verkiezingen persoonlijk? Ja, dus persoonlijk er is natuurlijk een beschreven campagneplan van de verkiezing en bakar die onverwachte crisis coronacrisis, waardoor we moesten pas een schema aan, een plan. En na de COVID-maatregelen de overheid bekend we moeten rekenen naar de maatregelen dat die. Dus dat ook wat travasie eigenlijk op het veld. We organiseren een wijkvergaderingen, massameeting, we vergaderingen bij groepen. Dus dat praat oké, dat we doen wat travasie. Dus dan zou je proberen ook via social media, via appgroepen en ook persoonlijk voor takanganisme. En dat is aardig. Dus nu zijn we echt bezig op social media en de appgroepen die mensen te communiceren. Zijn er punten dat je sterk zeker als kandidaat? Zijn er punten die je sterk die? Een van de punten dat ik eigenlijk mee vind dat bepaalde groepen eigenlijk met elkaar vergeten groepen hier, dat overheid vergiet de groep die zie. En een van de groep naar jongwang voor Sranang. Maar ook toe, minegi overheid als schuldwang. Maar met dat ook toe, burger ook toe, unu aktwang geen schuld ook toe. Want na vast van om, naar de goede vakonderen.
de kansen zou ik kiezen en ik taki eigenlijk unik bereik zou ons bereik. Dus me vind taki jongen voor stranang ons kom op Jules Refimoro lek zou wij doen nou. Dus dat is dan een van de punten. En trappunten naar taki bepaalde gebieden in het district Wanica. Me vind dat de gebieden dat die nog ontwikkeld nog voor het op gelijke hoogte naar bepaalde Onder gebieden. andere? Onder andere je hebt Leiding 20, je hebt Sophia's Lust, je hebt Sunny Point in Meluku Santi Grong. Dan me vind dat je lange aan ook toe, die gebieden dat die voor ontwikkelen ook toe. Ook toe te de passie, bepaalde passie in Wanica. Dan me vind dat if wala mala spawn aan makandra, dan kan vind dat dan vind dat kan doen aan ook toe voor met de passie die ze begaan waar die alasma zijn kan Wanica en ook toe alasma zijn kan Sradam, want eigenlijk Suriname bestaat niet alleen uit het district Wanica. Maar hoe dan ook, de afgelopen dagen ik ga naar het veld of daarvoor zelfs mee go vanuit je. Sanading veel komende sani die a people tegen dat je dit zijn er zijn voor verbetering, verandering kwijt. Of de principali zijn in agroleti. San apply in het district Wanica. San is maar verteer me en moro voor tapastrati. Bepaalde is maar etan 20 jaar ik ba. Tapan pis grond. Maar de nabal leti tapak grond. De nab zekerheid tapak grond. Waardoor ze mij kon bedreigen alla day tak faka. Ja bif guadoro. Is want agron af zoamang. En me vind dat je uno le gralanti. En volgens mij dan 20, 30 jaar ik ba. Me keep chindera pep chingo na scoro. Da asma apwa band ba. Nang apresipe aitang. Da uno kan meken moro tak 20 jaar lang je tang. Na een pis grond da je nog maar veel op pis papira. Zij kakar lek wan zekerheid tak dat na view presi. Peo tan sa yo libgi op china baka. En dat nou wang. A tweede wana de passie in de bierti. Vooral van alleen econo. Bijna bepaalde passie in ema go. Isabi wins nanga wagi. Het is echt onbegaanbaar. En desma actie voeren jepi. Dat we hier voeren tak jong de passie in de bierti. Moest zetten bepaalde bierti ook toe. Het derde punt. Na niet eens zo'n voetbalveld. De no abi de jongen op ching. Niet eens zo'n speeltuin. Nee de voor tak bakan na de Chicago ontspannen even. Voor kom bakan tot rust. Dus dat na de drie basis sani sami denk tak even waka we go roko echt rangat op de so sandisi. Voor chang op chiso ontwikkeling kon in de bepaalde bierti. Sande in Wanica. Van je omanga kritiek deed naar veld. Natuurlijk die plannen zijn je persoonlijk waar niet meer sterk voor, maar je politieke partij de no en je coalitie. Van je omanga kritiek Teresa Mataki bij hij van praat dat je daarna coalitie. Waarom heb je die dingen niet gedaan reeds? Oké. En Sami katak abrap is dat hij desma begrijpt. Taki inderdaad, hoe de na coalitie, hoe tekenen samenwerking overeenkomst naar NDP, voor samen naar een regering. Maar is maar ik begrijp ook dat ik grondtapu als een dynamisch, tire aben boom en Tamara ook toe, ja aben minder boom. En waardoor akonder bedien wat crisis de afgelopen 5 jaar. Eigenlijk aan nog 5 jaar, de afgelopen 10 jaar, is er een bedien wat crisis en waardoor de inkomsten voor akonderen bij saka en waardoor minder money bij kon binnen, maar ondanks dat die uno web taki even waka uno tang na CC voor klagen om het takanego maar ook leveren wat bijdragen voor tjara kondere baka kon tot peil voor pota kondere baka tapa rail zodat u kan logo moro fara en desma ik begrijp dat die Teresma Theo dat die legt desma uit sambe de probleem eigenlijk dat is mijn begrijp dat werkelijk jong om tjara kondre baka kon tot peil voor zorgen dat oké vaka economisch ay go boom baka nga kondre en dat we pak bepaalde sambaka aan. Dus dat na bijdrage sa uno bego lever lek. Nou maar ik vind dat in de afgelopen 10 jaar dat we kring of we go dieper de put in. Want teme arki je tak je dus ik begrijp hoe jij je situatie en verbetering de onderweg. Zeg maar, even een voorbeeld, 2012 bij demo slecht dan 2020. Ada die etaki? Dus samen taki na economische crisis aan het begin 2015. Ja. En we begin eerder. Maar pas baka verkiezing 2015 eigenlijk akomoro zegbaar. Isabi
dat echt hoe een probleem. Akonder een probleem en moest doen sani voor poor akonder een probleem. Eigenlijk en dat ding is, dat is eigenlijk een heel geschiedenis, want eigenlijk 20 jaar terug de regering sabi aba verantwoord 20 jaar terug bij zorgo taxrana bij produceren dat er na day kan ook een wat crisis maar aan ook erg zo many want eigenlijk de konden zij produceren sa echara dalla combina isabi en we houden ons niet alleen bezig met importen maar we ook exporteren isabi even bij Marokko 20 jaar terug dat agrarische sector voedselrat tot ontwikkeling dat er na day we hebben genoeg voedsel egisma en ook te voor Senegal naar doorkomen naar Tracé. Maar dat de maar weer verzuim voor 20 jaar terug. Mek taki ding, de san zou berekenen naar de tapu, lek olie, lek boxie, de san het kon kelder. Mek taki no voor switchie in. Tak no jong, we moeten gaan investeren in de landbouwsector, we moeten gaan investeren in meer productie, we moeten gaan investeren in jong ondernemerschap. Voor zorgen taki de probleem die zijn naar Komoro in de toekomst. Me government taki ik kan jongeren ook toe me kijk sterk die jongeren binnen een beleid voor een regeercoalitie voor Kaiwan feit dat na zeker een jeugdparlement bloeden dood zelfs hoe zie momenten die een jeugdvoorzitter proberen voor in contact aan president van you see een jongerenbeleid de afgelopen tijden binnen een regeercoalitie en daarnaast van je denk je aan moet pak anders aan. Oké, me taki, we praten, we in Srana we tak furu abara jongeren, maar we tak furu nanga jongeren. A jeugdparlement, ik vind het jammer, midden eens nanga you, if je tak a jeugdparlement bloeden dood, dan ben ik daar 100% eens, omdat a conjeselijk nou a jeugdparlement trouwens een kweekvijver voor politieke partijen. Is hij waardoor Aurokos aan etap als statuut voor een jeugdparlement, een doelstelling zou je abinanga sanati, nee komt tot uiting. Is hij politieke partijen zie als dat nou lekwan kweekvijver, niet alleen de regerende partijen, maar ook partijen die in de oppositie zijn. De maar een jeugdparlement nou lekwan kweekvijver, bij mij kwikkie jongeren, waardoor echt het doel van een jeugdparlement bim abi, en nabij moor dat nee komt tot uiting. Jongeren kiezen een ruimte moro voor bepaal mee, voor denken mee en voor doen mee naar de ontwikkeling voor Suriname. En dat maakt me taki jongeren voor Suriname vind taki hoe kom op die usrefi lek van ade van nodu lek van moest doen. We moeten meer opkomen voor onszelf. Even bij kom op die usrefi dat de jongeren bo opknappen. Tak even waka. Saknapi na statuut voor eigen parlement. We willen dat het tot uiting komt. Isabi, en we willen geen kweekvijver zijn van geen enkele politieke partijen. Maar we gaan voor de ontwikkeling van ons land. We gaan voor onze eigen toekomst. En we werken eraan voor kan bouwen onze eigen toekomst en die voor de UNOPCHING. Dus ik denk dat je unolijk jong afstellen op knappen. En meer opkomen voor onze toekomst en die van onze kinderen. Om moeilijke strijd denk je bij aan Johannica. Nou, ik zou niet zeggen moeilijk. Tot op dit moment, nou een politieke partij nou abzetel in Wanica. Dat was Sabi, 26 mei. Ja, maar ja, die man die je ziet behoorlijk dat je die man een vaste waarde om het zo te zeggen toch? Ik niet of vind dat je dat je wat VAP, wat NDP, die man een vaste waarde. Ja toch of niet? Of Amelie? Nou, in de lee. Wel no? Maar dus de man die maar, nee, oké, op papier, alleen je de barka gaan enter mogen dat poppen. Op papier barka we niet enter. Natuurlijk heb je al lolo kunnen we. Klopt, ik geef een mooi voorbeeld. De barka gaan enter mogen tappen op papier. Barcelona op bijvoorbeeld de beste kansen om te winnen. We zeggen maar abalon toe. Is dat toch? Het aan verrassen nu dat je Inter mogen tappen win voor Barcelona 3-0. Ja, klopt. Is dat toch? Aan verrassen nu. Dus ik denk dat je basta verkiezing psa. Nou kan tak oké, Fawaka is een vaste waarden geweest, is dat toch? Natuurlijk, je hebt een beetje partijen en je moet rekening houden. Dan de grote spelers, is dat toch? Spelers als Santoki is niet te onderschatten. Een Chotkan, een Adin, is dat toch? Maar er zit genoeg voor een ieder. Er zijn 92.000 kiezers in Wanica. En genoeg voor iedereen. Dus jij moet je deel gaan claimen. En dat is wat we doen binnen de BEP. We gaan ook claim. Ik kom de BEP toe. En dat is wat we gaan doen 25 mei. Dus dat mijn actie toch, oké, ik heb actie aan, dus makkelijk hadden. Het is not easy. In geen enkel district, brada, makkelijk voor veel zetel. Je gaat hard voor moeten werken. Yes. En je na lijsttrekker en
Je taki tide aini kin taki, peu de half 2 precies, taki. Je zeker aan de rest de ta 6 kandidaten, dat tenminste we halen one zetel kwijt. 100%. 100%. Yes. Zeker. Yep. Maar vorige verkiezing nauwelijks een 800 om een stem wabi dat hij niet eens een druppel op een hete plaat kan. Wij staan er beter voor deze keer, vriend. Waarom? Omdat apartheid Congoro, ook kon in ook toe, wat zou hem corrigeren, is dat toch? En eigenlijk tegen doe mee naar Awansani, ik falen eerste keer, dat nou een taki, het is onmogelijk. Het is gewoon een teken dat je harder je best moet doen de volgende keer. En dat zijn we ook. We zijn gaan corrigeren, we zijn gaan groeien als BEP, als partij. En we staan er beter voor deze keer in het district Waneke. Overal landelijk per we doen mee. Ik vind dat de BEP staat er beter voor. En al no naar de kandidaten, voor je go bewijzen of je go op het trangen. Want niks komt zomaar. Je moet inspannen, Isabi toch? En misschien moeten wij 10 maal harder werken dan de VAP. Maar dat is niet erg. We zijn bereid om hard te werken. En hard werk wordt beloond. Ja, Sambeb doet anders. Tapa voorspreiding a mobilisatie beleid voor apartheid op begin vroeg voor train samen met tapa veld op begin maanden voor sa verkiezing u schrijven een campagneplan van ons go naar verkiezing sa ons doen en wat is dan in om train we moeten mensen trainen samen met tapa veld we moeten eigenlijk vroegtijdig om identificeren de mogelijke kandidaten dat hebben we heel vroeg gedaan. We installeren een campagneteam, we eigenlijk management campagneteam, samen go eigenlijk zorgen dat alle activiteiten richting de verkiezing bij moest centraal en voor daaruit allemaal manage. Dus eigenlijk we pakken vroegtijdig aan, en zo. We nog demo lek voorziet dat even elkaar. De verkiezingen nader even, maar we pakken heel vroegtijdig aan. Denk 3 jaar terug naar ons schrijvenplan. Wat moeten we doen, wanneer moeten we dat doen en hoe moeten we dat doen? Verkiezingsprogramma voor me begrijpt dat de algemeen beschikbaar, waarom niet? Eigenlijk een verkiezingsprogramma en dat kan de algemeen beschikbaar. Eigenlijk nu de mij debatteren. En kandidaten voor BEP ook toe aanwezig tijdens de debatteren. En daar naar het verkiezingsprogramma de mij presenteren. Dus dat het niet algemeen beschikbaar is, dat klopt niet helemaal. Want if je gaat in een debat eigenlijk, dat alles mij eer toch, zij arki, zij luku aan debat. Maar ik denk dat papieren ook kan printen uit. En inbinnen dat we praten landelijk die alles maar. Nou, tenminste, social media, de website, de voor Umalisi NATO. In alle rustelijke van, Milobi lezen zijn je half 2 moest daar. Dus dan hebben we een Malaysia programma voor web. Ik denk dat je op een website voor apartheid wel, voor zie. Dus als je gaat op een website, dan heb je natuurlijk misschien Facebook, dan kan publiceren maar op Facebook. Maar als je gaat op een website voor apartheid, dan heb je zeker erop. Oké, goed. Ik denk dat je dat bij de wang mooi taki. Ik de laatste kan ik dat ik met je people natuurlijk je persoon en niet waar ik idee als nummer 1 tapa lijst natuurlijk als web algemeen dan dat ik met de people dat we gaan afronden. Oké, thank you. Alla sma fuwanika say arki en say luku a programma disi mi wan roep eigenlijk op taki we go in een periode sa no makkelijk in Suriname. Eigenlijk no aan 7 grond tapu au de makkelijk ji uno. Maar waba a ruimte nou, waba gelegenheid nou voor bepaal van hoe moeilijk en hoe makkelijk we maar survive de komende periode. 25 mei aanstaande na verkiezing in Suriname en daarop ik kan bepalen ook de summa ik vind dat de geschikt voor lei akondere de komende 5 jaar. En uno voor BEP, we presenteren, we doen mee naar 60 districten in Suriname en we presenteren de kandidaten zijn daar en samen actie alles mataki
Kijk naar de track records van alle organisaties. Wat hebben ze gedaan in het verleden en wat zijn ze in staat om te doen in de toekomst. Kijk naar het karakter van de organisatie en kijk naar het karakter van voeding. Kandidaten zijn naar jou en kies bewust. Volg je hart en kies bewust. 25 mei. Alle de jongens zijn stem voor het eerst ook met Taki. Het is een contract dat je gaat tekenen voor 5 jaar. Naar je toekomst, je gaat pot in anno voor 5 jaar in wansma anno. En oude heel verstandig if you doet dat op een wijze fasie. En ook die lukuboom, zomaar je gaat pot just denken, want naar je toekomst is het op een spel. En dat is je opching, want if I go miss nou en me vrede, taki oude een probleem zijn, hoe nou herstel in de toekomst. Dus kies bewust. Ik zit in district Wanica, lijsttrekker van de BEP, lijst 14, nummer 1. Stem Valdano Kodogan, omdat wij geloven in Suriname. Nou, je brada takso. Oké, dat bij de Valdano. Thanks en succes aan de campagne de laatste dego met jou verkiezen. Dus heel veel succes en natuurlijk na het einde van rit 25 mei dan resultaat vader. Thank you. Ja, oké. Dat bij de Valdano en dan we gaan door naar studio Yazo. Aan uw agenda die wabi. Natuurlijk je dan bericht wie. Aan nummer naar 8788547. Hallo bericht ik elkaar. Dus ja. Dan zijn er de berichten kom. En dan we behandelen verder. Of ook twee kabel tabo 485871. Ja, ik ga je om even komen. Ja. Oké, ik ga go arrentato li di wabia. Maar kiezen dat studio, ja joh. Wel moeilijk, ja. Moeilijk, man. Dus dan... was je Antori? Je begrijpt dat je Tatori komt binnen. Ook toe. Maar ja, die dingen zijn geen... Sani, maar wat ik je laten. Maar ik ga naar Tori, want SD... Utaka Tori voor... Sorry, ding... Haitianen. En de man... Geef een reactie, zeker een reactie die de collega's voor de ware tijd beetje. Per maar betaki aan mevrouw als ik het goed heb voor een Haitiaanse gemeenschap. Natuurlijk, mevrouw geeft heel netjes aan. Dat natuurlijk dat hij nog kan zo boem naar Haitiaanse gemeenschap. En met dat ook toe dat hij Miguel Letty. En ook toe met dat a voorzitter voor ABOP. Inderdaad, heb hem taki piki zo genuanceerd. Dat hij bij halen over a hilini. Ik na alle Haitianen. Maar sami missie aini na taki voor a mevrouw. Ja taki aan de waarheid. Na oproep. Die mogelijke Haitianen. Die o lenen zich voor bewust. De man. Meke sama aba dengo poja wa bepaalde pesi pede no sabi pede no etang die kan de nooit de Gwanda voor beïnvloed a resultaat van verkiezing. Ik begrijp. Dus a oproep de wel mi missie a nya taki van vrouw voor roep de sama de op dat je mo efu sama kom payu fu be froisi you. Liever je teken sama money dat je tjeng go jen baka. Bikau na onrust van hoe doe je nya konde. En dat eerlijk toe. En oprecht toe. We geven idea. Dat gewoon dan partij kopij mi. Dat je jo vroisi mi guani keri. Voor mi go stemmen. Dat voor doe sang. Dat je voor de man dat vind dat je mine tana minomu guanda. No wasani mina bianda da so vast stemmen de man pu minen go pochanda. No toch da boom mina no affiniteit
Angasana, ik begrijp. Dus dan, me vindt taki, daar oproep bent toe. Maar, aan een probleem even doen. Maar, den, a man van de kaya sinal na maning, minosasa na man vesining, die eigenlijk aan mij spiti, ainiwa obiaja na fien, akataka ma Haitian, ma futreka sani, so kali gwa ainiwa politieke sfeer, dat we vinden dat die belachelijk van man. Ik begrijp. Omdat asinalde die e jompo kotaki omensani e wani so ifinga eigenlijk daar van een respect voor de gasa maar je alikia programma dan beotega ma wansani en voor evu anodimi sabi mi verantwoordu ook toe dan beotega ma wansani mateye wani takisani imsap sa etaki. Omdat buskone sama na next tegen Haitianen is de mitake yaso de Haitianen na sama je woko tanga misevi abi Haitianen mati pe go pe bal grigay mi go pe bala uitkijk zo nu en dan. Ik begrijp de mai woko tanga ifa ma de nationaliteit. No wanki problem no de ama janya konde efa mana yari kabama itang evuna mana wanika itang efa mana mongo itang problem no de da ama bia recht fu stemma pe ma efu amang okomoto sama ko paye money fu bewust ama froisi go enen bika ne se fi froisi engelo ko wanta kya froisi fu chaye nengo poja mongo tapu da be verkeerd bezig. Da manje ko pocha sua fesi viende na TV ko taken sani. If de ma yepi you, di be jaini problem. Di de ma poti ado. Dai mag gwa NDP fu de ma you wa tausugi. Mag ja NDP sama na itapu de ma you yosugi. Maar not teke de Haitiaanse of een Haitiaanse gemeenschap of bepaalde Haitiaanse organisatie voor misbruik. Want dat misbruik, look hoe van de toesama si do de na interview. Lesa man no de na taki jama jape. Ne nyo pocha ga sua fesi na TV. Eko taki sani, eke usoi. Podifi, alas ya de ma poti ya do. No anki a keiko kia TV. Keiko kia TV. Next thing no be sabi fu doa ini yeye. Keye kokia TV gizama. En ook doe in gire sama. Eigenlijk dat no mag. Maar toch in gire sama Facebook gata iwan. Die de man degi you. Fu de man no be degi you so. NDP no be o yepi you. Na shena di kisi NDP so. Omdat ya president beko. You be naki bofa chanda. Dus ja, alleen die balin die eigenlijk in holy movu. Even jij nu een organisatie. Nee, chot kan jij wasmachine overload you. Of chot kan ko yep you. Geen probleem. Nyovi fu wei paspet i mag. Maar no go teke sanda je verdraaien sani. Eke de man taki wa Haitian no mag gwa mongo. Wa Haitian no mag gwa patama. Is de vrij. Evi jenya konde ya no illegaal. Evi de illegaal wel. Da ibu sukui pasi fu go eruit. Bakawanda de illegaal nya konde no mag de illegaal. Maar evi ya bia sana nationaliteit. I mag go koi pe iwani. I mag wakago pe iwani. En ook toe. I mag bia stemrecht. Da i moest dem a peye tang. Maar efu sama okopai you bewust. Fu kengi you adres. Fu go beïnvloed verkiezing. Dan ben je verkeerd bezig. Dat je kopati suafesi en verdraaien taki. Dus amande una eigenlijk mine hoop de ma fu abob go besteed aandacht na Mike fout taki. Bravo, make a mistake omdat amang taki kan jij na hi fasifa mai taki, amang taki gewoon breed, maar me hoop taki a komende massa meeting dat amang corrigeer dat die amang nuanceren en zelf zevi bravo kennende en a tobi fu taki sorry tegen een Haitiaanse gemeenschap.
Because dan go aan Haiti. Mi denk dat je bravo gebruikt meer een voorbeeld. Easy. Because ja bi Brazilianen. Ja bi Guyanese ook toe. Die de man dat je mogelijk de man ese kapampila die de man voor poti de man pesi voor stem. En hij go aan Haitianen zeg. Daarom ik ga suave maar je kopeo gima tv kopie einde. Ja, na ben mooi man kaba de sali. Liever je best doen netjes na tv. Bika na sefi fesi di be ke di de be poti adone ko poti gizama de. Sabana ife elei. Isi, dus a romo talk di go taki de jammer me fene taki I trek de sama beiso so kali. Ainya san des ma konfugi chot kan gantangi de ko do de interview. Ino ben go sutu mova ini wanta obi adi ego speech ini de. Anafi sefi en so fara me go futa taki neke abi bakafien. Asinal je kota genzande. Dus as o mari e jombo je adode man potine yeke. Dan as anfobia he kota gi. Dus grappenmaker hoor jij lees. Dus bravo kennende anato bifu ama bege voor onschuldiging van maar je voor onschuldiging gewoon na Haitiaanse gemeenschap taki. Sorry dat kaya nenso. Ana ik bedoel dat je naar Haitiaanse gemeenschap of de Haitianen die abi de pampilaya de correcte adres. Bika on dat we chasanje ke wan grap. Ik heb vaak je man froische adres guape. Bij wijze van praten. Nya ma duan sani. Pesko to go sukwa man. Das ko tu bo ko gwa mon go tabuta ki de go sukuza ma. Torwela mana ita pesefi. Das ande no punto. Dus de mai chasani. Ik ja sanya wan gewoon normaal sani. Maar is niet correct. Te je giwa adres dora lantina correcte en a juiste adres in gilanti. Dan ook kan taki je seli eigenlijk je adres die politieke partij. Daarom vind ik dat je een organisatie met mensen mevrouw die dat aan de waarde tijd. Ik bevind dat je hem doen een oproep ook toe naar Haitiaanse gemeenschap. Voor de alleen de servie daarvoor. Begrijp je? Maar de maak een signaal je contact zegt. Je moet je mond dicht houden. Want die na ja la we aan legi balin gewoon. De man pai wa you osugi. En in begi gadu me hoop dat je de pai pasa meigi. Want dat de ma upoti a do baka dat de ma upoti a Facebook. Dat in bigi meke de ma regel gi. If una you osu de ma pai gi te de ma meke de ma pai ten mens dat gi fevi aligi. Want de ma upoti a do da yo kopoti a suwa fesi fi baka TBN. Fusa ma meluku. Eko ke gi sama. Dus ma mi denk kita ki album. Lugu mi no jaini abop hoofdbestuur. Maar bravo kennende, asani ap chintori. Natuurlijk kan je taki soms te taki soms even taki ya te atemi gwa ni redactie dat de gim taki no man. Ba gili asande nobem taken so. Isi da me koya da me beat me voor onschuldiging to. Dus bravo kennende asande ap chintori. Van mijn nuancering uitspraak. Eigenlijk zei ja, de vakai Haitianen, maar vreemdelingen of ta konde sama die gevestigd de CV in Nissan konde die mogelijk alleen de CV daarvoor voor de soort praktijken de dat ik doe oproepen ding. Taki nom leini CV daarvoor ik kwai nu aan konde je libenya konde itonsa na manko utaken so dat jij CV correct. Ijawa adres, yabi stemrecht, go stem. Maar dan meke sama froisi. Intussen kan hij froisi kaba. Efa wa money teke solugu taki chaya partij money go jemba kataki na idu mei. Ino wani onrusa ini sana konde. Ino wani jugu. Ino wani oneerlijkheid ainya konde sanang. Isi? Omdat a konde se vino mu mandiwi. I begrijp. Dat chai de ma money go giden. Ik begrijp dat je Abob zevi, al me Haitianen jaini Abob. Is het dus als na niks te maken aan een Haitianen die ik gedraag den correct, die ik jij de zevi dat wel letivasi aini a samenleving. Dus dat je maar zien alle jumpen kapot is zo afvesita pa TV gizma. Denkende mino sa sama i paki zevi. Man holy zevi. Maar ik heb bel Rafi even. Ik heb bel Rafi even snel.
Want dan belde me oma Kees ja zo even. Ravina Wamang volgens mij Safa secretaris van congres. En die berekenen in je congres dan verschillende vertegenwoordigers jij niet. En ik heb van Piki begrijp dat je wang ja jou kan je Haitiaanse tak, maar een groep Haitianen die goed aangesloten naar AABOP ja. Dus dat we aan Rafi even ko verstaan. Van Asan de precies. Luko. Even kiezen Rafi aan de telefoon. Rafi, hey, Fawaka. I go for you. Rustig. Ilai functie te me van aan de functie. Juna secretaris van congres voor ABOP, no? Tweede secretaris. Oh, tweede secretaris. Dus hij ja hoedanigheid de me belly het idee. Je zegt hier lijst aan die te. Dus aan die me moest we mooi zondag. Maar waar go? I go. En dus varan kan voor godira kan je zo aan ataki. Atoli voor den Haitianen die taki want age de man is zo pasani op tapa social media. Ja, we gaan tapa social media en je ziet direct de man je sweepen op. Zo toe partij sani waarbij u begrijpt NDP financierde maar waar hier persconferentie. Trouwens, als we voorzitter taken, dat je bedoel sevi. If je arkis aan man taki dat, if je no go do, you know the alles maar ze de soort mungo tapu na tukonde japia juma konjanga mungo tapu en je hebt de kampo. Haiti anna itape na so sonju kasama ita enya konde de na pika sama nga misijan sama pisi jape ya po antu pina cherté ça. Dus ano kantaki je pot wat extra stemmen naar Juma Kondre omdat er een NDP bal werkt. Dat we kiezen informatie dat je hem lukken want Haitian ook een bus kost stem nape. Dat nou er niet jammer dat je hebt maar de man. Nee maar de zijn na bouwers zijn voor vare kain vare mai takasani. Daarna bouwers je doet voor vare mai takasani voor beïnvloed een resultaat en dat kan toch? Ja, voor beïnvloed een resultaat omdat allemaal sapta kies wel langer verkiezende. Mongo tapa voor ABOP isabi toch? Na pe bravo a de route sangala de sande, you know, maar winyape. Maar omdat NDP zie de beleid sa de voor in de afgelopen tijd, dat de man doen aan toe saneren en daar lukken. Trijs de na somere ik weet toe en amang doen das voor de man. Takwansa nya sky tu na SDM belgo corrigera santa kia if you didn't want beauty that was my go. Maar wat beauty na een dorp inoman vergelijk to want dorp u sabi u se ja waf akonde au be ja pela ma sabi sama af akonde de. En dat no probleem die voorzitter talki. Nee, maar eigenlijk kan hij niet eens daarover. Because if we misabi attending beta mongo. Ja, wie verschillende man die go kwanda die konfende wa umanda ma libianda ma potje adres anda. We so Haiti bi ogwana ma au jape wan thing fosi afende libide akon libia pe ala sama usabi ke faye taki. Maar anya akesia ko taki eigenlijk hoe kataki gerust taki. De mai make misbruik voor de vreemdelingen. Ko no kai Haitianen voor de vreemdelingen. Ja, dat is nou dat die mij doen voor druk de mij de man bepaalde sani. We kiezen voor je taki bijna na 5 bus. Ben de klaar voor de man kosten maar dat was hij wat toe. Maar de info die je kiezen, daarom het voorzitter takasani. Taki met de man de serieus bezig. No one Haitian no potje futu de fukong duan. Je kan Haitian je koja fraude je kopri. At dat moment ben je crimineel. En na de man de bari man oro pa de man go hefi. Sa de man sukup du no de man sapta ki abop op wa Haitian sa achterban. Dat de man wan hef de sma op tegen Haiti. Maar net wat man sen wan film jim. Te wan Haiti ma e bar de Haiti. Fu leg asan fu bravo gidianga de sande. Ama sen wan leng gidianga de sande. Dus je ziet duidelijk dat je naar de NDP'ers. Tama di kayene de sa isa kagenja sa ikaba. Na man go and demand a flying boat like say taki.
En die pepa wou sujaman. Dus amam doen toe sani zogenaamd. En mi begrijp dat je man naar puur Haitiaan toen mi denk je nee ma Haiti. E pas aan amang dus amawa lenkan a de man. Maar hoor go speech in wou bia jana fiancé. Ja jana fe ama no 100% Haitiaan. Ama na wan strana kel me kyanga wa Haiti bro. Dus ama bi wan tu famille sabi. Ma satrada voorzitter nuancera sanen. Natuurlijk dat belangrijk even meer dat je voorzitter de van plan kan voor nuanceer dat dus dat die top dus dat is aan clear toch want Haiti aan se fa go boko nya programma ko takanga de acteur ban wa mi ka taigi fu de no de insanga sanja man de go do omdat ama de engelet ning omdat ama de gwenti ko Libya effectief zet Libya se chamata fu ne fu tutapu. Dus daar maar doe bepaalde zaken voor hoe kom. Maar nou dat die voorzitter bedoelt, na overal in elkaar pleegfraude. Wat zou die allemaal gaan tappen? Ik stem op. Look at me, kom met een foto bijvoorbeeld. Dan go stem op, gaan tappen. En nou, er was een probleem voor me. Voor mijn adres gaan tappen, mijn roots de. En mijn vader heb tappen, toen gaan gaan tappen samen. Met Sanja, mijn familie, mijn abide. En we zien dat de moutatie al die tijd hier voor is, kwam gaan tappen. Maar gaan tappen, Peking. Ja, precies. Fabi Rus na Juma tu dus we de machine na een probleem. Maar Haiti, we faya kwa nya konya kadi cha sabi libanga umande of libanga mande. Acho uja peda hibe sanga Haiti ko stem. Takide taini ajuma konjo fompe. Ano ka kapte se vina ulata sande tu. Wasade mai fer diche nya tradisi fu. Te igona konde yana fa konde imale yana kadi chofa basia. Eni mtega masaye konde nyi konde na man. Kabiti go fasandi e kondo amano wangi tu stemmen. Ja, bit daar ik baka. En dat je het gewoon aan dus even inderdaad de man doet het zo te zijn. Maar eigenlijk de man disrespect ook tot traditioneel gezag. Ja, dat traditioneel gezag je disrespect. Akabicho jape da vader da bi Haiti konde da sa. Ah, kanto. No, ik kan no side. Dus de van vader ma wango do dem eptegi en de peyu voor zich te gaan de omdat de maya mesle janga badra kude na alla kans de maya rekere afende na alla kans de wan do zoveel mogelijk utande ma isi daarom met dat a verkiezing moet de laatste verkiezing die wa ministerie organiseren komende assemblee je kom en if abob janga rekere mi se so taigi de man setwang verkiezingsautoriteit, wat onafhankelijk verkiezingsautoriteit ke de taak nee. Dan heb je nou af de probleem, ja, want je autoriteit, na alle de politieke partijen die de geregistreerd aan OKB, en de je autoriteiten orgaan verkiezing. Maar wat ministerie luku, a minister voor Binnenlandse Zaken na kandidaat, eigenlijk heeft hij luku heeft hij, maar ben terug, want na ministerie de orgaan verkiezing, maar atopman van ministerie. Nou, voor de kandidaat. Na politiek verantwoordelijk dissidati. Maar het past niet. Die zijn mijn kandidaat aan mijn terug. President, met kwatra man niet waar. Of we zullen maar potje want aan ministerie. Is dat niet toch? Dus aan de mensen die nog moet slaan. Want de maitaki alaten averkissing goboasana. Werkelijk alatja gobung. Maar ai que tengo to mi katreken door tak zou de me mi no ma fotro NDP nooit waren keren no be fu money fu de burger ete a on de sipen ni ka tak $1 million fu de sama di go fu da sai de me mi fotro wi ek bigi so en tak ya de to fotro of dra steli ko bo bakadina na fulanti pedas ko le ka takide understand de ska de waarde fala de ko bo de €20 million 105 miljoen maar zeer de gebouw die centrale bank aan het dragen overheid. Ade saya met aki no man vertrouwde maar ja. Wie se fout dat die boenen voor verkiezen maar de sandi de man die aan takuno man vertrouwde man. En wie voor abo voor vertrouwde man. Hoe de alert niet sa de wan collega. Why vertrouw boutang en na wan voor de man zijn. Nou goed, dat jij dat die niet breed is en mensen dat ook aan dat ik bravo.
Amade van plan voor bieden verontschuldiging naar Haitiaanse gemeenschap en gewoon nader uitleg because amataki de amanotaki vergeet maar nuanceren mooi en bieden verontschuldiging naar groep die akaideni want dan hij go alleen om Haitiaanse gemeenschap of mogelijke Haitianers die kan verleende medewerking voor dat. You can't tell me de my juya make him take it as my email. Okay, si fouye ma uit NIPQ. Aregere ya so nga de mana ondergrond teken nga de skalian man. Taki de katawoko sa ki maro we lawa. Tanga 31 December 2021. Sonde fa kwa perta man di sita kasa no bu. De ma jude informatie de ma du. Man piku baka van uit en hanga stasoli. Dat je was uit de morgen voor het tapajai project uit. Dat je daar wat af in Kaliba via jai kreeg konfa en meer. Dat bepaalde dorpen kan de lebido die de dorpen de osumujo. De man me kaya de plan kaba maar abi man die no de insang assistent de sani de mai du. Daar mai piku wat die daar wat agwanda dat wat ik van afgodo lo kwando. Ai de wat de wat ape. En dat maar we naar liba se wata usaka sayo kisika wata awata je como ta la aulo itam dat tane om dat conversayo moro lagi en da wata pula wa hei da te wata je jala warisir ano piki problem des mau kis des asanya ya wa her effect anga des ane ma de mame kala de plan kaba mtiona bimang di esitak e asane gobune sabi te fades kali anja pede ne espande kisi de papirak ba ala de se yawa bi ko puti gol ko sa de may do ngali ba barada jos de may no ma fo traw de may nga next wata so de ma fu de ma abis kalian and for the time anja ni rekere de wande jay ko ta ki de no sapta ka so de du anga de kalian man ano piki sa nye ko fu e fu metay e fu si da farti sa o poti de may baka yo si sa nga busko de yara metay el. Okay, Rafi dan. Uye dati. Many thanks and power. Yes. Okay. Ja, dat ben de Ruben Ravenberg, ama tweede secretaris van congres. Bestuur voor ABOP en het congres mi begrijp na la zo toe de verschillende van de mij afdelingen of je kan minus op de voor de partij. Toch? De vertegenwoordig en dan maak je aan dat je Haitiaanse achterban voor ABOP de maar de bezig ook te voor informeer deze maar precies fasa niet. En dat zo lees je dat je taki isabi tak nya taki die taki dan asani taki wan fasi. En hoe de eerlijk ja zo om dat taki hoe de voor taki Massa Ronnie Brunswijk bravo amabe moet nuancering uitspraak omdat inderdaad, hij niet taki van man. Amano bedoel alla Haiti sama taki. Ege a Haitian die jal binai walk of yeng taki sama u fale aan. Nooit die zeiden dem fale aan. Ama jana i walk ook aan de van ma bio umanda ama ilidia da ama bien adres anda ama suke natural die teg. Ama de vrij voor wakago ne stembus. Isi, maar de sama die bewust kan de payu. Ik heb een vreemdeling, even je naar Guyana man, even je naar Brajon, even je naar Sinezine, bewust de man payo, voor dat je, go, poti adres aan mongo tapo. Nee toch daar, hij ook dat want dat je, iedereen bezig voor kolilanti, iedereen bezig voor de frauduleuze handelingen. Easy? Daar zijn de nog kan, na oproep de Amadou. En ik had het duidelijk, dat ga zo afesi man je kotabu sinalo voor de kayaman, e wan verdraaien sani. Noko verdraaien sani ja. Mek tayanga de man boom, mek de man solugu taki de giwa usuvi tang. En de gia pampila ook toe, want vaak de man jude sani, dan asani, te de man harik mopo da iwan jai ni probleem. Dus maar toch hoe zo mi wani actie, want ook toen je geluiden, om je mij taki je bagili, maar chai bus konde sama doai, ama kosi bus konde sama. Eigenlijk, ataki van man de unom teke serieus, ama ja wale gibali gewoon. Mi tijd ju zeker aan mevrouw die teke aan de ware tijd, mi vind dat je een mooi nuchter gesprek, of neutraal antwoord aan vrouw Guy, mi kan begrijpen fi, isabi.
A vrouw taki mooi netjes, a vrouw ze heeft taki kade, bravo bim taki mo genuanceerd, isabi. Maar dat die kan begrijpen wie voor deze samade. Maar uno mu boko wede anga sinal, ala de man die bel koya, ala de man die app koya. Ama wisi wasi taki na, ama wani ko in the picture ama wanko. Bede fako suku picture mo, adegi di de man degi a Facebook. Die SF ko kya TV taki de pocha do. Dati be saya je nya picture ala ma sabe. Asipa ya be asipa inaki bo facha sandere. Ala ma sabi basinal. Si na fuko suku picture fukong. Wakana ya. Ino de moe ke sa ijape. Isabi dus. Efu ijai paarse parte. Het mag. Efu yo dede gide ma ook toe. I mag. Zamana ook kopuyo. Efu de mataki. Efu sabi wani de jai ni pina. Ye luku dun takya sani ayu kimi ne. Iwani jai ni. Yu sak na zamana ook kopuyo. Isi de sinala de so tu mande. Amo becha dede nya pina. Isi da na masak. Dus uno ma epia man. Maar no hali tasa ma. No hali tasa ma guai ni surubu. Evi je dede ai ni paarse put. Isaac. Dat je dede ai ni paarse put. Maar no mes leide tasa ma. Fu hali de tasa ma go. Because if a mevrouw a bigis mas doang a ta meneer. De kong. Me go vanuit dat de kofu bedankt. Maar sa chotkan. Mi denki chotkan. Gidem wasmachine nga weet ik veel sang. Dat is maar bem doe de zeg je. De bedankt chotkan. Of sa de be wantaki. Maar je ko hal. E wani ko soi. Finga. Di janga dati. Po TV. Ay ko ke chaki a TV. Ina next fudu. Maar one accident. Bus konde samataki. Uno teke ataki van mande. Fubo ko wede. Ufika ataki precies zo. Uye kabaf de man fu abob. Dat je voorzitter se aan dat je online massa met jij kon erop terug. Zeker. Voor taki ataki precies. Ik even ataki ge. En eventueel. Voor bieden voor onschuldigen. Netjes. Na Haitiaanse gemeenschap dat je dat die bij die bedoeling. Maar bedoeling bij dit taki man. Vreemdelingen die alleen deze even voor doen deze dat je aan de opboem. En een oproep van maar terechte oproep wat dat betreft. Dan amase even saboko maar apisi taki de ufika taki de en uno boko we de mo anga apisi pe de mai taki de sande en taki ama kosi buskonde sama nga de sande. Amade na ana fafien reserve de gan sama be otaki. Okay. Mimu gona ataki fu Kuromosuto. Kuromosuto na dikito fu a bank SPSB. Era bank SPSB kotoang bijna kata een super belangrijke bank, zeker ja overheid. Want tijdelijk bonfi volg de afgelopen jaren bijna overheid e pusu ala sangwa SPSB. En dan nog maar nos kreki bonfu man die atoli lekkie voor de verschillende leningen en sandine worden afgeboekt correct. Dus aan ons kreki ome man. En doe jij toch bonvoor lazy voorschotten en die natuurlijk naar land die abi de aandelen ape. Maar te alle de san jij passa, de ruimte voor gesjoemel vindt plaats. En mo bigi. Is die verschillende opdrachten go ai potamoni, pusa money. Waardoor a controle se vina ide van din art, a controle na ide eke famu de. Je begrijpt me. Maar nu op een gegeven moment. De man is bezig. Atoliko lekki. Atoli de. Ala de dossier you see verschillende ning. Van treknes even bij kai. Omenta manen kai. Ala de maike pengel. Die beja owe ke minister. Ala de manen kai ook toe. Je begrijpt. Dan je begrijpt dat je. Asan no makkelijk zo. Je ziet. En op een gegeven moment, de mataki doet onderzoek. Atoli gwa PG toe, usabi dat je PG op een gegeven moment te klagen ook toe dat je saninai kone informatie nai kone ke famu kon, sani de overheid moest zijn dat je regeren moest zijn dat je naidoning. Maar daarnaast, de man solugu ook toe of de man stel wat onderzoek voor
accountant ook toe in. En dan onderzoek de moet resulteer eigenlijk voor de man sabi precies sana asani. Maar ja tussentijd, zijn man taki krumo suto mus dawan se amam daw su fosi amanom bemoeiing angasani fu a bank. Daw sabi taki aman toch bemoeiing angasan va bank. Mino sab na wasani fu na a Chinese zondagse markt. Mesa van wasan fu pai anga kaita of desande. Mila sambe ja sam precies. Krumo su do was gewoon daar. Terwijl a moment de man betaka mam su do su. En de man accountant die doet aan onderzoek naar een opdracht van minister voor Financiën. En me bedoel van dagi, me no want niet twijfel naar accountant en onderzoek. Maar eigenlijk na dezelfde maya die bij dagi, ja, er is niet zoveel aan de hand. Maar eigenlijk in belang van onderzoek, zogenaamd de mapoti krumos tu. En ala de sania passade man no su ook tutak kromo su togo bemoeiing aini aangelegenheden voor a bank. Terwijl maar bij jou su nooit a minister voor Financiën taki wansani. Nooit a president taki wansani. Mino sa fama no be poti hanti kenen sevi. I begrijp. Dus mino sabi efu umu teken gewoon aan accountant onderzoek, ja. Ik zou meer waarde hechten naar wat onderzoek die komt op van PG, wat onafhankelijk onderzoek. Voor sabi duidelijk dat je inderdaad er is niks aan de hand. Sa SPSB, want sa de magi ania dat je na administratieve onvolkomenheden, nadat hij de man miti en dat hij de man dat je terstond van kromosuto go bakara man corrigeerde. Maar bijna meer vele voor nemen genoegen aan de administratieve onvolkomenheden. Ik zou graag willen afwachten aan onderzoek van PG. Je begrijpt? Dus, maar ja, Libianga disi. Usapta centrale bank case EP nog steeds. Mino kisi informatie en voor de man kaba verhoor voor hoefdraad kaba aan nationale assemblée. Want tide da hoefdraad bem gona commissie onder leiding van Wang Sabesari. Dus a pisi voor SBSB ja, want daar onderzoek die de abaka. Uno sabi voor a accountant onderzoek ja, de mau sluisen go do a OM. En even OM o de tevreden aan a accountant onderzoek ja, of de man o teke taki deservi wani wan onafhankelijk onderzoek giden servi tapu abangi en zo. Dus dat moeten we nog zien de komende dagen. Maar belangrijk nieuws is dat die na Surinaamse Postpaarbank dan adikito ginmar do kromosuto da mago teke positie baka. De soifinga jen wel dat de administratieve onvolkomenheden dat dit er stond aan museka ding. Ja, maar mi taiki taki wifu kin takia u lobby chasanye waka boom. U lobby chasanye waka juist, chasanye waka kin. Dan uno kabati fedi anga onderzoek. De mensen voor je taki na minister voor Financiën. ama die nen kai aini chucha. Isi na ma de opdracht en na ma de man doe verslag. Dan wani mi no wani bibi hoefi. Dan wani mi no wan vertrouw hoefi. Maar man nen kai ni chucha. En ja dossier van openbaar ministerie ama iseli. Of ama i panty wan kodo sani di lazy. Papa no mi no wani bibi amang. Man atang ang alibi van man. Meke mi no man fito wa man. Isi. Dus ik zou meer waarde hechten aan een onafhankelijk onderzoek voor een procureur-generaal. Ja? Dus APG naman bemu kwado aan een onafhankelijk onderzoek meke usabi mo furu. Maar ja, belangrijk, de mantaki, het ministerie voor Financiën, meke een accountant doe een onderzoek en sanlolo kwado nadat hij zou chai kongu jude. Umhasju en de boys moeten bezig en ja studio ja zo. Atapisi na atoli fu a persconferentie die de moment dan André Misikaba, minister voor Sociale Zaken en Volkshuisvesting, de Gaza mataki sociale saki. Ja, dan a holen persconferentie.
Pereman taki a persconferentie de tanki den teke seka fu woko seka a ondersteuningspakket die galanti wani gide sama. Es de ube taki a so kabataki una probleem anga den ondersteuningsmaatregelen. Maar natuurlijk vragen er reis op. Bekijk vader, ja, die verschillende sama die echte jij niet tanga no do. Is die ook kiesie de albina taxi man die belkong. Ook kiesie de sma fu wo yo die belkong. Ja, bi de botoma albina. Ja, bi de botoma quarantaine. Na sama die direct a corona sania so miti ding. Maar ja, bi ta groepen, ik heb je de makai sama nga AKB. Akantaki ja bi sama nya pedi. Nou, wo ja, is alleen niet toe, dat kan ik best wel begrijpen. Toch? Dat die ik heb een piki mengel moest de. Isi, ja, bisa ma die suda usu, die woko basi poti ja usu. Isi, dus ma uno je fini ma ti ja minister Kongi uitleg. Agi anta ki de sama di kisi AKB, dat die de sama jo kisha 1000 golu. Eke fade taki. En jo potje na moni giden te de paiden uit. Na tanse de sama di kisi kaba. Jo meke mooi tiluku wan fasi taki de sama de kisi alsnog a 1000 SRD de. Fasa ni jo wakadati de molegu uit fini vignette. Isi, de sama di kisi gaan sama money ook toe. De taki jo kisi wan extra money dati jai ni ook toe. De taki a moma kiliki kan. De te de ook pai gaan sama money dat jo pai one thing. Dus ala de maatregel. Akabe de diabetes na sautai giesi de vooral de hosselman. Is de ke va taxi man betaki. Taki fast doanga de boy die kan de no de ingeschreven a KKF. Fa de ma udwen. De ma oli wan registratie voor de taxi man je rij albina de botoman. En toen niet alleen. Is de mitake to an den botoman die aba botona albina wang. De man je chai fu ya si no. De man service don an to de ito. Guatap zee. Easy. Fast doanga de man de dus. De soorten groepen die moet brengen in kaart. De wou je sama ook toe. Taki en tussen kaba. Easy. Dus de zijn de no kaba duidelijk. Maar we hoop dat je de man chayden kwado. Maar aan de saniaso. Bika. Hoe je kritiek ta sama taki inderdaad taki gevaarman de. A ondersteunen moet kon. Maar moet de eke na politieki de PFU kokoli you. Isi. Bika. Zeiden we takien zo. Eke vam taigi ya bi groepen sama die direct asani va corona miti ding. De man die be moet tapu woko, noma woko. En we denken dat de sama ja fosi sama ja ondersteunen be mugo. Natuurlijk de gaan sama money voor de nice alibi komodi. De mouvene tu. Maar no mu meke ke fade o chacha money biga chacha jo chacha money chow no. En de magi antaki alamun jo evaluer. En ya evaluasi de da kataki tede gia muya tamu ino kishe mo. Izi ne meke sani no mu shutigite asuku di jo lobya yu mofu ya. Lanti mu gi ondersteunen hoe de eens hoe taki akin taki na la de ube taki de we fecha feti de taki a ondersteunen mu kon. Maar ondersteunen no mu pachanga betu amu dona la de sama te do de boy sefi di si do men de ausu. Ano mu kon da de man party money fu di de wani party money fu sama mu stem giden. Bika no na la sama de party money gi. Afasi fa u ya sani na la sama u vene money. Yato. Na, la sama u vene money. A minister se evita yeta ka fosi mon den de joba ala de finga fu de joba ala so. Joba ala de finga so. Ma na armata we gwe da de mana u gwe luku mojo tapembu. Ma tene da stem pasakara kan de suku shuti gite ta ho mi vene 115 barki kolu lanti gimi. Inomu meke de kisi yumo ka dati mi wani taki inomu meke de kisi ke fa ondersteunen ya de a ondersteunen mu kon vooral giden sama woyo vooral giden botoboy vooral giden sama di be wo kwa de crashes easy
Vooral de sama wabi sama voor verschillende salon die bij tapu ook toe. Wabi sama die bij wo kwa de pension die tapu ook toe. Isabi de sama die bij wo kwa de hotel die tapu ook toe. De sama die bij wo kwa de bar die tapu. Isabi de sama dem hoeveel money. Me obi je begrijpt misa metaki. Maar de man om ko chacha money voor winning sting. Dat kan de sama jabia money tanga van oudu no venya money. Dat u waarschuw de wel. Dat u tijgeren en meka we roepie op dat je meka de pacha monya va konde. Meka de party die na de bereid voor party gala sama. De no lukwa afini mo sama abien tanga van oudu sama ide de toko no. De no lukwa so mo no problem. Maar dat in no mo shite gia you mo fute da go stem giden. Bika de polen cha de fonyoka. Easy. Dus dat je roepie op. Taki in de waksam. Im ja ai. Taki de non ko shuti you te. Bika ya bisa makande ide were close. Yo venya 15 barki. Ya bi picking. Yo venya 1000 golufu AKB. Je na shuti sani. Ya bi fuka imu gopu ifuka. Imu teke money. Isi, maar in almost stem giding. Bika je va jape na lanti no tu ne de electi. Ana partij zani jape. Isi, fu na beleid voeding dat de no be odwing. Maar die na fuka dan alanti va konde pocha money en da fuka mulek tigi yutu. Maar na meke den fende yu koli kisi en den igopoti stengi den. Maar ik ook kies ja verandering over een aantal dagen. Te wie ogo a stembus ainisana konde. Maar natuurlijk kan je niet gongo saboto veel meer daarover aba persconferentie. De mabio takia de kaba. Wera NDP no de senebi if you go naar constitutioneel hof. Amsat Abdul Dina lobi au gede sani da poche dia ini di sibaka. Da so de sende sama anga. Sorry ta assembly member fu NDP. Ila hibaks. Da mantea de sende na amnesty wet. Gona hof a hof. Luka amnesty wet ja. En verzoek eigenlijk hou in na fu luku. Efu na wet ja zo. Vast dwang ata wetten. En ook toen na grondwet ainisana konde. En natuurlijk de poti de verschillende vragen voor den aini. Voor je, voor actie eigenlijk naar hof, voor check giding. En dan verzoek naar CIB member van parlement dienen in. Hij go aba Amsat Abdul, Roseli Continuo, Usman Wang Zabesari, Jennifer Vreedsam, Rushana Ilaibaks, Grace Watamaleo en ook toe Danielle Sumter. Na de sama die a verzoek ja zo na a hof. En natuurlijk moet je van voor a hof ja zo o waka. Varen be probeer voor te gaan Kenneth, want Kenneth na ondervoorzitter van hof ja. Maar druk zodanig dat hij lukt me de afgelopen dagen. Maar ja, dat hij wel je, maar we hebben maar kijken op een DET voor wanga Kenneth Amoxi taki. Maar ik denk dat je ook weet. Maar belangrijk na dat de man sende amnesty werd gona hof voor a hof checkatolia. Mino sabi olanga ai teke voor de man check awet ja zo voor sabi evu ade in strijd anga grondwet anga ta internationale verdragen. Dus ala de sande denk je maar op burger de CV over apisitolia en dan te zijner tijd hoe je apisitoli de voor amnesty wet.
Ja, usap taki de man be taki krijgsraad no ability voor toetswet. Maar denk de man toetswet. En de man potja wanse taki a hof. Mu konda hof lukwe maar de maar I go do. Dus de man even taki want to lau zanje ke sama toetswet. Also de taki fa avalita wet. Eke rechter toetswet. Am zata maar lobby dai sani lobby. Daarom ben ik bravo bij dai gento. Je bent een babbelaar. En een probleem vi, a babbel die lobby lolo you tongo aini you mofu so ke guyaba. Da so lau war ha taal san yetaki. Want sa mano toets wet. De ma pocha wan se de taki cha hof koda hof toets. Maar I go do a behandeling van exacto. Dat is een probleem. Hof kon dat ucha, ik ga hof kato. Dan ben ik hof doe een uitspraak in bevinding. En dan horen we hoe dat in elkaar zit. Ik heb Luku de berichten, ik weet niet even ja, ik denk dat ik zo'n beetje dit alles kan zien. Maar we Luku de berichten even, ik want te berichten snel. Bagili last de party stem kaita ainia pasi pemietang. Den jali na teanga nummer 8 ade. Neng adama aksi mi walo neng ef mi sabi den aini apasia. Mi taki nei noiti. Neng adama taki da P nummer 36 do. Nee, mi taki apasi na teken nummer 8 mevrouw. Maar dat vast maar dus schrijf in. Aye boy. Wasabi mo. Bagili asan sang ama etaki na lausani. So to crisis. Sinds 2015 aragere begin yang amoni. Amano sabi a geschiedenis fu aragering bouta. Beb duang fout fu gouro konanga bouta. Ama etak over 10 jaar crisis. Dan next amano sabi. Ome money aragere no nyang of leni. Maar beb na fu spek en bonen en na waya knikker partij. Samen na nga HVB na nga do. Nou, kan de. Doe como to ai nie. Yo me que. Yo. Trouwens, wie je wang. Wie je wang interview. Of tenminste een gesprek voor die gang. En echt telt voor Aventi. Agim lafu. Nou, omdat hij maar me lazy doe. Dus dan denk ik dat ik dadelijk hier Steven. Steven advice ik op bel me dat ik me kajening aan die regering zijn. Nou, maar ik op bel me dat ik me corrigeer. Die kan bel echt telt. Hij bel echt telt. En wat ik al piti kom met die ma apenti. Mami no zou je van mango. Abaka bisi van fatoli do no ye mo. Efu di kan do apenti of a mano do. Dus me probeer voor beeld me even in. Me zie zo kan van die kan loop a echt al baka in je gebouw voor apenti. Maar dat kan kom. Hij kon no apenti. Ja mi gado, maar zij go do. Zij go do. Hey boy sang. Dus aan mij make hem denken. Nee, doe como to lang in je regering toch. Doe como to lang in je regering. En mevrouw, jij dat je me behandelt, de onderwerpen, ja, maar zo voice als in de. Dus, we lukuding, Sande. Nee, ja, bel me, no. Raoul Abizoina, you know, bel me. No. Hier, bel me, no, Raoul. Met de live bezig. Even. Ai.
Ik ook weer terug naar... Dus, mevrouw, ja, al die voice dadelijk dan. Hoe kan behandelen, want die. Mijn verstand staat nu op 0, maar zijn die verstand gewoon 0. Ik kan me echt niet voorstellen wat bezielt deze mensen. Ja, maar al die voice. Nou, mijn verstand kan gewoon 0. Ik gebruik die verstand altijd. Koluku Facebook, dat heeft de NDP voor gezorgd. Ze hebben al dat geld in hun broekzak gestopt. Vandaar die armoede nu. Maar deze is aan ja Facebook. Of abagri, meke befika, soso, meke den gona abob, dat den du bumbum sani, ja konde, nanga den liba. Oh. Ik hoop niet dat ze samen gaan werken met NDP. Inderdaad, die samenwerking met de NDP draagt een slechte naam. Big up Beb. Interessant. Dat bedenk. Dat is eigenlijk moeilijk meer. Dat is niet iets van nu, daarom weet Brunswijk veel van. Zeker als aan voor de verhuizing. Goed zo, Gilly. In Suriname gebeurt er van alles. Brunswijk weet goed waarover hij praat, want ik heb zelf in een app van iemand gelezen dat ze de vreemdelingen overal inschrijven. Dus hij heeft groot gelijk. Big up, bravo, ik sta achter u. Bouta kamik ala in plan, akandusa awani, maar NDP nai winimo. Nooit meer. Bouta heeft wel eens gezegd, blakaman koni, maar we vergeten die snel. Ja, onze je dat je wij vergeten toch? Trouwens, met jou dat je jali am dia jali fubus konde vooral. Wij vergeten niks. Daarom make de chacha money no toch na fu kishu. Maar o teke u money, wabi u fuka, mieta ki penda casa na si se dia kondi. O go buy penda casa gide piki. A shoko pasta. Zo to nummer. Nummer 8788547 voor app. Waarom nu pas? Waarom hadden ze dat geld niet al lang verhoogd voor de senioren en mensen met een beperking? Waarom doen ze dit altijd kort voor de verkiezing? Na verkiezing is dat maar. Maar ja, abontu kedeteke dat hij gewoon jouw stem gieden. Ik vind het heel erg wat er met ons mooi land gebeurt. Sramang if bouta gi unu pakket un teki, if den gi un verhoging teki, maar no stem morotap NDP. Oké, dat we konata nummer ja sawa biaite. Min doe snel, want de bia en ja studio wani doe de sani toe. Dat ki baagi die teki ala yu vota man. We verkiezen we gode mama oli rekening. Ja toch? Saptaki wo pikitaki ai. Magili, Fafiu, Begi Masa Brunswijk voor meke saya takyanga ding Haiti bala fui. Ja, dus de mataki die abi Haitiaanse achterban en even bibi sang Rafitaki dat waarschijnlijk kan hij wang voeding man van partij odena amasa meeting voor abob sata. Zo dat lukt en Brunswijk sevi go en tapu atoli ook toe. If a Haitiaanse kosi den bus kondes ma if a no go tap radio go verontschuldiging au kiesprobleem aan a bus kondes ma. Nee mi bali u kaba u fika amande ana afu gwa deva kopotje fecha TV zevi wa wani luku investimon. Avesi vien no mooi voor zoveel. U Libia nga rust belangrijk zou doen. U zolu goed taki. U go 25 mei a stembus en u ondersteun Abus Konde leider voor u. Dat je doen no wel u jang amande. Amande ne Libia isuku. Adina afu veli vasanya dia wani suku en Libia tawa nentapo.
Maar manja soso kali. Soso mofu taki. Bagri taigren Haitian taki. Wakamang naidansi. Nee, u fica de zande. De Haitian no do next. Amande na lau taki. Dus mij lezen de pisi de mo. Eigenlijk we gide Haitian wan big up. Even de man, als aan taki wan fasi, als aan tref de man mag giden mening. Mina Italia a mening voor Sinalde. Sinal na zomaar. Maar natuurlijk me vind taki, a de tap en pesi, voor bravo, taki gewoon sorry. Tegen een Haitiaanse gemeenschap. En dan maar verduidelijk katholiek. Want dan hij go alleen om Haitianen. Hij go om mensen maar die komen tot daar. Kan de mogelijk gevestigde CV. Kan de Guyana maken. De Brasho. Kan de Snezi. Ja, kan de Haitiaan. Maar laat de Haitiaan die daar vinden de pampira. Ewoko. Abi de adres. De man mag gwa stembus vrij. Ja, dat is een probleem. Maar man die alleen en CV voor taki kaba. Kan de man pay money. Igo poti adres taki eta mongo tapu of pe. Dan inomu doa oproep de taki. Inomu go. En if tege de man money. Dan chai de man money go giden baka. Dan jammer genoeg. Inomu man doe mee na stem. Maar chai de man money go giden baka. Daarmee we bewaren rust en vrede. Simpel. Bagili Valdano heeft de vraag niet beantwoord hoor. De vraag was of hij groei ziet vergeleken met 2012 en 2020. Vorige regeringen hebben niet in productie geïnvesteerd, zegt hij. Maar was het leven toen hetzelfde als nu? Wat heeft zijn partij die in de regering zit gedaan in de productiesector? Coloco Valdano. Over bagili, 5 years fu amoni fudeng wandi lasi de woko. Sande odu anga unsevi. Pe umu go fu teke amoni of pe wi mugo fu de givi amoni. Bika watambung. No temi etaki, mi na etaki fu mi wawang. Mi etaki gideng wang di lasi den woko. Ook tu anga de di be meke moiti. Lunkwe ke fawi de a osu. Ya. Regere no sabi fawe nyang of anga sawi sawe dingi. Bagli meke de man denki utu. Wi omiti. Wi anameti fu mindi ibusi. Anometi stempoti deng. Dus bagli efu yu. Ye fa de man ya ose kasani dai kon pikiwim. Efu de man apaya money. Dafa wo pay yuosu bika luku olanga kaba mina iwoko. So bung una iwoko anga den piking. Bika yonku piking sai dingi papa ete. Eluku ome wan black papa de. Yo dede ye bagli. Wo dede. Wamu dede de mantaki. De mai ko uit anga de mau bigi paim denki de sama di de AKB AOV sama. Denk sama de obigi kisi ondersteunen natuurlijk. A minister dat jou een uitdaging. Fafu pai ja money voor de sama di nai wo komo natuurlijk kan de PB wo komo giwa verklaring. En natuurlijk de man meke bekend te pay mu go te money fai of ja money. Ala de san de meke bekend te. Goedemiddag bagli sanang na fubus konde sama de ta sama di deya na konde kontang anga na usana na fubus konde sama sana afu ala di etayaso ala sama abia sefi leti dat wel ala sama abia sefi leti big up Tigri Barba na you gadu poti eke president de vreemdeling o begin abile speki de no man kon bepalia mina fu Marowijnen ze moeten juist dankbaar zijn dat Brunswijk pot ding op de hoogte taki ding o vende fonfon. Voice, de voice daarna later. Bageli, het gaat niet alleen om Marowijnen, maar in alle districten moet men goed en alert zijn dat men geen buitenlanders inzet om voor
om te stemmen. En natuurlijk nee, met akina, als je om de alert en dan hij go alleen oma takita sama ko stem. Omeng ta onregelmatigheden die kan vinden plaats ook toe. Abi aangide sande. Daarom mitaki a fraudeplatform de voor de verschillende partijen. Maar you eke borgu sefi. Teka verantwoord jij tapu. Fu wani taki sani muwaka boom. Dan alasa yesi. Die denkt taki no asaya na swabe muwaka. Dan je melden dat je leggen dat vast. Ook toen de man van fraudeplatform. Me hoop dat je de man kon aan nummers. Aan PCP ka gidor. Gedurende de verkiezing. Alasani. Per man kan melden onregelmatigheden. Middag bagri FNDB kan make de DNA-kandidaten voor een kenkie de adres go in bepaalde district. Zo kan doen alsof de Ohari Moros ding. Dus zullen ze ook Surinamers en vreemdelingen overal verspreiden. Zo kan beïnvloed aan verkiezing. Ja, dus wat betreft DNA-kandidaten aan NDP wawang. Maar tenminste akataki abi wan band aan a gebied. Wie zie je dan? Ik van de mi kong mi abi mi Libya foto aya mi fende woko aya mi woko. I begrijp. Maar mi abi atigi Marowijnen ite. Mi abi regelmatig contact aan Marowijnen ite. Dus is niet gek. Ik van de nog steeds ja mi go regelmatig a Mongo Albina. Zie. Regelmatig mi abi contact aan dat. Dus is niet gek voor mij. Potimi sevi kandidaat van gebied omdat mi wan pleiten mi wan zanja gebied. Maar waarover hij go nou een vreemdeling die kon, ama kom bijvoorbeeld, ama vestig sevi, aini nikeri, nee de mau paya ma money, futaki taki, ama mu pue adres te kei ta mungo tapu. Nee, dat is niet correct. Zie? Dus daarover hij go. Maar wat betreft de DNA-kandidaten, mina zoveel problemen zijn. Fawa kabagili ika actie aan minister voor handel en industrie gimi. Taki fa kan takja olieprijs naisa kainya konde. Ondanks de wereldmarktprijs voor olie de beneden 30 US per bal. Isabi zei de mi actie omdat dat tensa a olie BD 147 yuan bari olie. Aini 2005 tapa wereldmarkt. Dan een liter olie be kost 3 SRD. Da fa kan takja oli de 46 nono. Actie de gim bika atolia miapoi fustain tekeno. Atolis do aini de makenka systeem. Wan pistem de na chauli boto bekon. Dat de mabe stella prijs vast. En de mabe abisotaki a government take be de wan vast bedrag. Maar no sa de man do. Nataki a oli prijs eta wan pesi. En wisha oli kong, nee ko dat ja oli prijs saka, da government take voor landje kring. One voorbeeld. Eva oli prijs de CB kolu. Da ko dat ja government take voor landje de tukolu. A oli prijs a daadwerkelijke oli prijs na 5 kolu. Dat de machai oli kon de baie mo goedkoop. A oli prijs eigenlijk die bij de 5 kolu en ja vorige prijs. A kon fokolu. Daarna a government take a kring kwa di holu. Dat wat ik dat landje teke di holu belasting. Isi, waardoor na a pompu a prijs na ikengi. Na sevia de wisha mo bukopu de baie mo bukopu landje teke mo belasting a enya oli. Waardoor anai bukopu giyu eke beurtford. Dat is een systeem die de mako hanteer. Maar usabi a teng fu mi denki vanaf Venetian de mabe bowie gangen tja oli bekong. Dat de man solugutaki de stella prijs vast. Dan abe saka, abe killing aan de hand van olieprijs. Dus dat is een verschil niet. Dus nu olieprijs is saka, maar dan a belasting ekring. Waardoor na 7 prijs we kiezen. Mensen deze nu aan voice ja, de kapitein da peño. O aliken later. Abelnummer 485871. Ano moeilijk voor de telefoon we haast voor kaba. Hoe jak wat voor tirka. Of abagli. Asani zei actie aan man voor 2012 2020. Aan man verdraaia hisa niet jong. Nou. Adegi you eke aliki man voor beoordelen van man daya hitaki. Maar belangrijk hoe stel een vraag. Dus daar kan man dok ja vraag.
Bagili, middag, ik wil deze onder uw aandacht brengen. Suriname kende een crisis door wanbeleid van deze regering. Dus breng dit even onder de aandacht van uw gast in de studio. Nee, gast moet u op de hoogte. Meer stellen een vraag. Omdat we een kandidaat. En u naar burger die moet stembus. Je ziet, dat ik stel een vraag. En ik stel een vraag ja belangrijk om mijn man. En hoe je even aan mijn piggy. Dus als ik aan u. Even je stemt ja man in partij. Of je nou stemt ja man in partij. Want natuurlijk. Mijn mening. Waarom die actie man. Ja toch. Even 2012. Na 7 fasie. Abedeke 2020. Nee toch. Vererger. En dat komt doordat je voert wat slecht beleid. Zo simpel is dat ding. Maar ja, ratificatie ik je voor beoordeel. Afgelopen 3 maanden zijn de prijzen in de winkel met 150% gestegen. Al zou de regering AOV met 50% verhogen, is het poerbroekoe weerbroekoe. Een druppel op een gloeiende plaats. Goedemiddag Bagili, de man voor OAS aan de buitenlanders. Ook een lukwa eerlijkheid van verkiezen ete. We zijn de no zo ik jou leuk je. Bikati dia umeng 13. En voor de man kon de man gaan in quarantaine. Dus dat die nou pas maar de man ben bezig. Want Albert Ramdin nou een man die wou qua OAS omelanga en een man de verbonden middenki na Newmont no een man jij niet sanang. En de bezig is dat je van de exilos voor luku zo toe mogelijkheid. Wat dan de abi ervaring aan luku verkiezen sani. Dus en we wani samen aan organisaties zoals VSB, aan ta organisaties zijn nu konde dat die de train sama en de sama de waarnemers. Daar man heb je ook gebruiken expertise jabi en koni en sabi jabi ook toe voor de deke waarnemers naast den sama voor OKB. Dus dat mi vinden aan Bunsani, maar de bezig gaan niet takete aan OKB voorzitter. Dus dat heb je op sollicitatie die sama voor trainen voor zolang dat je toch extra waakhond deed na verkiezing. Dus maar wat betreft de buitenlandse waarnemers, ja, waar je even niet meer voeding. En even hoe lukt dat je sama moet in quarantaine dan dat die odepik is zo moeilijk. Goedemiddag. Wanneer komt Brunswijk weer in het binnenland boven Suriname? Zo, dat weet ik niet. Ik weet het niet. Oké, ik denk dat ik wil sluiten af. Ja, wat tapuya. Ik heb me niet meer. Oh ja, de boy meldde me. Ik heb bekend, want deze man die best de wacht ja herhalen van het programma voor SDA TV. Jammer genoeg vanwege wang fout. Konayu. Maar later, middenkie rond 4 uur, jongens, ja voor jou. Rond 4 uur dat je kies herhalen van Kintaki. 4 uur middenkie. Je kies herhalen van Kintaki voor SDA TV. Dus deze man die mission alsnog je kan Lukwa TV. Voor jou bakana. Na associeer 20.4 dat na Kintaki voor SD. Dus de boy give me een melding aan zo voor me melden. Bagili saide meke je giden Haiti big up. Nee, de Haiti die enya kone ya de ma de legal de ma verdina big up de ma sana man. De ma verdina a big up gewoon. Bagili mi ati bon ayuye. No ya chaka boami. Fa fu saide ya che boami. Me daí daqui a 100 anos Haiti problema, mas de considonde nacional de debe pochado. A gewoon kaya man die debe pochado. De Haiti de voede de mai woko en abopa biwanga achterban. Ook toe voor de Haitiaanse gemeenschap. En ja, Haitiaanse gemeenschap dus azande ana probleem. Amadi kota kesande na amadi debe pochado. Dus wakai Haiti mo. Osrait af gili die bouwt dat ja bimoniso. Hij geeft verhoging zogenaamd zijde anomangi den botomang taximan voor
Dus de man taki jogi de mama natuurlijk. De man werkt al aan uit. Ja. We gaan afsluiten. Game heb zin voor die een poku baka. Zo to poku mkadai. Zo to poku pegrigade. Zo to poku mkadai. We gaan die een mooi poku ter afsluiten. Wan bader man. Zou je denken voor een bada. Sluit af aan een bada gewoon. Daar een bada 10 voor 3. Ja, dus we sluiten taki voor die af. Many thanks dat die aliki. En meko soluku taki uchayu se fileti. Atoli fu Haiti anga disi dati meko fika ataki de kaba. Uye kaba taki Bigi Bravo sata. Amai konta terug tapa toliazo. En dan we go vanuit Fausa Bigi Bravo. Awamang anga ati. Awaman die erkennen fout. Waar je beetje make fout. Wij denken gewoon dat ik me fout. Sorry, gim pardon. Ja, dus dat we go vanuit taki. Bigi Bravo voor die akam ala ai Haitiano onder one kam. Ik heb van de mij taki. Ja, maar ik bieden voor onschuldiging gewoon. En in vala sambo ik heb van de man taki aan man van congres taki a tweede secretaris. Dat kan je ook toe one Haitian uit de Haitiaanse structuur voor ABOP. Dat je maar zegt, ik taki aan deze man. No meke no one man die de pocha do kon lau you. No meke no one man die de pocha do kon suwa infesia TV taigi lau zan. Meke a man taki sani. Une boko we janga man die de pocha do. Ja? Eva man jay nyen paarse put. Meke a man ta nyen paarse put. Maar soluku taki buskonde abi wan sting 25 mei, baka 25 mei. En dat na fu stem eke buskonde a wan pesi. En u taki kaba, en wan keus you meke gewoon. Omdat u eke king taki we taki a king. En you look wala sani, pocha wan reitje. You taki u na tafa. Dan fu kisagi geel zwart. Fu a meke u soluku taki u abi wan sting daadwerkelijk. Aini akonde ja zo. Dus busikonde geel zwart. Adatina nyunen fui. Geel zwart. 25 mei. Dan soluku taki mbetaiki jo man vooral kaba taki lebi mofu wei pangi wei legging. Mino sabi anga fai wani go. My mother gonna stem bus. Dat is stem in kleuren gewoon. Geel zwart. En no meke no asama ko weli ede. Uchayu se fileti. Uno kosi sama. Uno hario truzwanga sama. Omdat die sap kaba peis tampo. Ja? En unchayu sevi. Later voor jou, dat we kisha herhalen van gongo a kintaki voor SD, tapu TV. Die de neti, wabi gongo saboto gi you 8:30 en tama 11 uur da programma ja TV. Ja, even wansande 8788-547. Dat is een nummer. Ja, die heb we en je takanga we gewoon. En dat bagili groet you power. En zo zal lobby one sama is no last one qua FBT. Bravo is a gentleman. Baby, yeah. En die si me daigi alasama ye. Alasama. Uno weli wede. Alisa kangi sako. Tei pangi. 25 mei abasa. Ogwe basa usevi. Oh, COVID de. Wamu basa. Maar mek jou dansi go. Na verkiezen 25 mei. Tegen dat ik nou aan jullie naar geel zwart. De no mu kokoliu. Tegen dat ik zeg geel zwart. No je geel zwart. Vai,